On the European level, our main goal is protein self-sufficiency, which means moving away from the massive amounts of protein that we're importing, mostly soy, mostly for animal feed. In the Netherlands, that largely means cultivating legumes, and those legumes have additional benefits. Dit is de winterlupine. Dat zijn we dit jaar voor het eerst aan het uitproberen als lekker lupine. Ik heb in het verleden veel zomerlupine geteeld. Toch willen we eigenlijk kijken of dat er ook een wintervariëteit het kan gaan doen in Nederland. De lupine is eigenlijk een bijzondere plant. Hij is inheems, hij komt uit Europa. En het is een vlinderbloemige. Dat betekent dat hij de stikstof bindt uit de lucht en heeft dus eigenlijk geen bemesting nodig voor de groei. En daarnaast is het een uitbundige bloeier straks in het voorjaar, wat voor grote biodiversiteit zorgt boven de grond. Maar we zijn eigenlijk nu ook met winterlupine bezig om ook te zorgen dat ook in de winter de bodem actief blijft. En dus groene massa bovenop de grond komt, zodat ook de biodiversiteit onder de grond in de bodem eigenlijk actief blijft. At this moment, the reason it's not happening on large scale is mainly to do with the bottleneck in primary production, which is making it profitable for farmers to cultivate protein crops. De afgelopen jaren is er veel al gedaan aan de veredeling van lupine. Daar zijn we nog absoluut niet mee klaar. Waaronder dus eigenlijk de kilogram opbrengst per hectare. Die moet stabieler en omhoog om een goed inkomen voor de boer te genereren. De lupine die wordt straks ongeveer zo hoog. Dan oogsten we de boontjes. En de boontjes die zijn geschikt voor humane consumptie. Die hebben eigenlijk een vrij neutrale, licht nootachtige smaak. Dus ze kunnen eigenlijk verwerkt worden in vele producten. Je kunt hem in een vleesvervanger of in spreads gebruiken, maar je kunt er zelfs ook kaas mee maken of koffie. En hij moet zijn markt er nog gaan ontdekken. De consument die moet nog ontdekken op ontdekkingstocht naar lupine. Helping consumers to make a shift between majority animal source foods toward a more balanced animal source plant-based diet is an important part of the shift, but it's not all we need to do. If we want to avoid the environmental consequences of overproduction of animal source foods here in the Netherlands, we also need to help the farmer and help the primary production to make a shift to rebalance as well. Ja, het is een zoektocht ernaartoe door de hele keten heen. En dat is ook het mooie zeg maar, van de Bean Deal is opgericht, hè, dat we met z'n allen werken aan de boon van de boer tot op het bord van de consument, dat met elkaar in één keten opgezet gaat worden. So our vision for the Netherlands in 2050 includes that we've reached a more balanced diet that is at least 60% coming from plant sources and 40% coming from animal sources. And on the production side, we'd like to see a more integrated crop rotation that includes the production of the vegetables and grains that we're already producing today, but also legumes as part of a healthy rotation.